Toen aya, nós temos um team que também for de Holanda, também Aruba, e nós ajuda-nos para nós por implantar, por bionic ear, se que ainda e vooral muito não, que não por escutar ou por escutar com aparato de orelha. Agora, nós assim se 10 anos acaba, nós começar com muito não, que estava na escola escutar nós e tempo aí, e estava speciale school para ainda não sordo. Ela vai assim bom que eigenlijk a escola não existe mais. Mas sobre muito não agora aqui, por vai normale school com o dança, mas sobre não escuta. E se nós está fazendo, e esse man aqui nós opera mucha e 3 adultos, de adulto está de Curaçao, isso que nós trabalhamos junto com Aruba, Bonaire e Curaçao, para nós por implantar em Muchanang ou em gente grande. E na total nós temos 50 gente, mas bisa mais ou menos de helft da mucha, de helft da gente grande. E nós começamos na 10 anos passar, de 2012, pero na 2007 nós implementamos o neonatal gehoorscreening, mesmo que estava na Holanda. Toen mucha de 12 maanden de idade, tem teste de orelha, e se não está sordo, agora nós ponemos em projeto de implante, assim não começa a escutar foi de chiquito acaba, e quase não tem desenvolvimento, quase igual com muito não, com por escuta bom, pero com não implante. Nou, na 11 jaar ken je elkaar natuurlijk goed. Het is een hele prettige, het is niet alleen een samenwerking, het is ook een vriendschap geworden met heel veel mensen hier op het eiland. Want we hebben inmiddels natuurlijk aardig wat patiënten behandeld, met alles wat er zo bij hoort samen. En we kunnen ook terugkijken op het resultaat ervan. Deze week was weer CI-week. We hebben nu weer 4 nieuwe mensen geïmplanteerd. 1 patiënt van Curaçao en 3 van Aruba. Dus meestal is het zoals we hier zijn een aantal patiënten die van een Bonaire van Curaçao komen. En vaak wat meer uit Aruba. Het is altijd leuk als je hier weer komt, omdat je natuurlijk de mensen kent en ook een aantal patiënten kent. Deze week kwam ik een moeder tegen van een kindje wat we 9 jaar geleden hebben geopereerd. Ja, dan zie je een filmpje van hoe het nu al daarmee gaat en hoe die communiceert en naar school gaat. En ja, gewoon op een hele goede en mooie manier opgroeit. En met alle hulp die daarom georganiseerd wordt, dus op school met logopedie. En dan zie je dat zo'n kind een prachtige ontwikkeling door kan maken. En dat geeft mij ook natuurlijk hele goede hoop, want meestal zo lang daarna dan zie je dat niet meer. En hier heb je heel direct die terugkoppeling, omdat het natuurlijk niet zo'n groot eiland is. En je iedereen wel weer tegenkomt en die vertelt jou hoe het gaat. Nanta 30 un dia, promé, nanta opera, e seguinte dia, nanta sali voor die hospitaal. E 3 semanas depois, nós começamos com o uitwendige gedeelte, o apparato, com o bij ribe implant, com o papi com o implant. Dus zij het ongeveer recuperatie. Depois, nós temos 10 afregelingen, com zij. En depois die 10 afregelingen, en natuurlijk logopedische zorg, dan moet je naar compreender bon com o apparato.